Nou, jij zei van ik moet even snel weg. Mama! Ja, zal ik zien en Jolie? Want dan raak ik even in de kwijt. Heb je een visitekaart? Deze doen we in de tas. Zo, deze kant. De tas maar even open. Nee, in die tas. Doe maar even in die tas. Wacht, ik mag even.